Ja, wij zijn ontzettend content met een trainer zoals Filip. Straalt rust uit, spelers zijn enthousiast. Jeugdopleiding krijgt zijn rendement omdat Filip ook spelers de kans durft te geven. En ik denk dat we ons op dit moment absoluut geen betere trainer kunnen wensen. Filip Cocu en zijn assistent Chris van der Weerde blijven tot midden 2019 bij PSV. Er is een mondeling akkoord bereikt over de contractverlenging van de trainers. Voor jou is echt de intentie om de 6 jaar dan vol te maken? Ja, je gaat in principe een contract verlengen omdat je graag samen wil blijven werken. Daar zit er wel een idee achter om dat ook af te maken. Blijft natuurlijk altijd voetbal. Dat geldt voor spelers, dat geldt. Iedereen moet tevreden blijven met het functioneren van. Maar als dat allemaal gewoon normaal blijft verlopen, dan ga ik ervan uit dat ik hier nog een tijdje ben. PSV wil de komende jaren nog meer focus gaan leggen op de jeugdopleiding. Niet elke speler in onze jeugd zal PSV halen, maar we streven ernaar en we doen er ook alles aan. In het hele pakket eromheen, om zoveel mogelijk spelers in staat te stellen om zich maximaal te ontwikkelen en de aansluiting te krijgen. En daarin zien we een positieve doorstroming, positieve ontwikkeling. Ik denk dat dat de komende jaren zo moet doorgaan. En dan gaan we nog de vruchten plukken van een aantal grote talenten die we op dit moment in onze jeugdopleiding hebben lopen.